Bismillahirrahmanirrahim. Nacht van aankomende maandag, 30 april op 1 mei, is een gezegende nacht. Deze nacht, Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam heeft gezegd: Iza kanat laylatun nisf min ash-Sha'ban, fasumu laylaha wa qumu laylaha wa sumu naharaha. Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam zei dat in deze nacht ga je extra bidden en volgende dag vasten. Het is altijd mooi 2 dagen achter elkaar te vasten. Dus ga ik aan iedereen aanraden om over maandag en dinsdag alle 2 dagen te vasten. Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam heeft verteld dat Allah subhanahu wa ta'ala verschijnt heel dicht bij de mensen en vraagt: heb je probleem? Heb je financieel probleem? Wat soort probleem dan ook. Heb jij, kom bij mij, vraag aan mij, ik ga jouw probleem oplossen. Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam heeft ook verteld dat in deze nacht wordt besloten. Wat gaat die mens volgende jaar krijgen en wat gaat hij verliezen? En als iemand in deze nacht bezig is met goede daden, is de kans groot dat Allah subhanahu wa ta'ala gaat voor hem of haar gunstig beslissen. Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam heeft verteld dat iedereen krijgt een deel en zegening en vergiffenis van dit nacht. Maar mensen die geen goede contact met hun ouders hebben, zo zijn brutaal tegen hun ouders, hebben niks te zoeken bij dit nacht. En Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam heeft gezegd: Man la yarham, la yurham. Irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama. Als je genadig bent tegen de medemensen, is Allah subhanahu wa ta'ala genadig met jou. Vergeeft, je wordt vergeven. Dan is het belangrijk dat wij gaan in deze nacht even stilzitten en even kijken wat kan ik bij mij verbeteren. En als de ouders overleden zijn, dan heeft profeet sallallahu ta'ala alayhi wasallam gezegd dat als iemand gaat voor hen bidden, voor hen istighfar doen, Koran lezen, sadaqa geven, dan worden de ouders met hem of haar blij. Dus beste broeders, beste zusters, dit nacht van maandag op dinsdag is een zegenrijke nacht. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala gaat ons een heleboel nachten geven om te slapen. Maar dit nacht is om minder te slapen en meer met bezinning en met ibadat en met even zelf-evaluatie bezig te zijn. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons tawfiq geven, voor ons mogelijk maken dat wij allemaal waarde van dit nacht weten, kennen en ook nuttig gebruik maken, zinvol gebruik maken van dit nacht. Hartelijk bedankt. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.